Tijd voor het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. De scholen gingen weer open, storm en de opening van het Zeeland Nazomerfestival, ondanks corona. Kijk mee, van dag tot dag. De GGD Zeeland schaalt verder op in de strijd tegen het coronavirus. Het team dat bron- en contactonderzoek doet, wordt meer dan verdubbeld. Maar of dat genoeg is, mocht het aantal besmettingen weer toenemen, dat is de vraag. De GGD Zeeland schaalt het team bron- en contactonderzoek op van 12 naar 28 voltijdsbanen per 1 oktober. Om voorbereid te zijn op mogelijk stijgende besmettingscijfers in de herfst, als de scholen weer draaien en mensen elkaar weer meer binnen gaan ontmoeten. Nou, we hebben de uitslag van uw test binnengekregen en u bent positief getest. Dus dat betekent dat u COVID-19 heeft. Kunt u het dan aan met 28 mensen? Dat is natuurlijk toekomst kijken en dat kan ik helaas nog niet. Maar met 28 FTE zitten wij heel ruim in het jasje. We zien al dat we op dit moment met het aantal besmettingen het prima aankunnen. En dat we ook het werk goed kunnen verdelen en het gelijk uitgezet wordt. Heeft u op dit moment nog klachten? Met een verdubbeling van het personeel zit de GGD dan wel ruim in het jasje. Maar de hele grote uitbraken blijven een probleem. We doen allemaal ontzettend ons best en ik denk dat het goed genoeg zou kunnen zijn. Het is wel zo, als het groter wordt, als de aantallen krijgen zoals in Amsterdam, ja, dan kunnen we het hier ook niet aan. Daar geloof ik niet. Begin juli, tijdens de uitbraken in Goes, moesten er 7 medewerkers uit de rest van het land worden ingevlogen. Om grote uitbraken aan te kunnen, zoekt de GGD daarom naar meer landelijke samenwerking. Zodat als de ene druk heeft, de ander bij komt springen. Om tijdens drukte en grote uitbraken elkaar te helpen. Vrijdag, dus de eerste ziektedag, met wie heeft u toen contact gehad? Wat heeft u die dag gedaan? Het bron- en contactonderzoek moet verspreiding van het virus in de kiem smoren. Oké, dus u zegt u bent naar de sportschool geweest. Gaan we straks veel meer besmettingen zien? Ik weet het niet. Het hangt er ook vanaf hoe goed mensen zich gewoon aan de regels blijven houden. Want het virus blijft nog wel een jaar onder ons. Dus het kan nu meevallen, maar het kan weer veel erger worden. En dat willen we niet. En je moet niet wachten tot de IC-bedden weer vol raken, want dan ben je te laat. Op een gegeven moment gaat het heel hard, hè. Het gaat exponentieel. Dus als je er vandaag 50 hebt, heb je de volgende week 100 en dan 200. Zo snel kan het gaan. Wordt het spannend? Ja, ik vind van wel. Ik vind het wel spannend allemaal. Ja. De botten die eind juni zijn gevonden tijdens werkzaamheden aan de Nieuwe Sluis in Terneuzen blijken van een mammoet, een wolharige neushoorn en een uitgestorven walvissoort te zijn. En die zijn allemaal miljoenen jaren oud. Werknemers van de Nieuwe Sluis in Terneuzen keken eind juni gek op. Een 100-tal botten bleven in de zeef hangen bij het uitgraven van het buitenhoofd. Op zo'n 18 meter onder NAP is onder meer het bekken gevonden van een mammoet. En dit is één van die stukken daarvan en daarin zit een heel groot gat dat een enorme ontsteking is geweest. Dat beest is echt, dat heeft best wel veel pijn gehad. En het andere deel van zijn bekkenfragment, daar zie je aan dat hij na zijn overlijden is aangeknaagd. Nou, en hier zie je echt de sporen van zo'n hyena die aan het bot geknaagd heeft. Dus dat is echt heel gaaf. Ook zijn er slagtanden en een kies gevonden van een mammoet. Deze fossielen zijn rond de 30.000 jaar oud. Maar er zijn nog veel oudere exemplaren gevonden. Deze botten zijn van zeezoogdieren die meer dan 7 miljoen jaar geleden leefden op de plek waar nu het sluizencomplex is. Toch wel redelijk bijzonder dat we zoveel samen vinden. Dat gebeurt niet zo vaak. Het komt niet echt van op één plaats, maar het komt toch van een relatief kleine plaats op de bouwwerf. Dus dat is uitzonderlijk veel materiaal. Omgevingsmanager van de Nieuwe Sluis Harm Verbeek sluit niet uit dat het bij deze vondsten blijft. Het zou kunnen dat we nog meer materiaal tegenkomen. We zijn nu bezig met het uitgraven van het binnenhoofd. En we komen op dezelfde diepte als dit materiaal. Een aantal botten wordt nog verder onderzocht aan de Universiteit van Groningen. Daarna worden de pronkstukken van de collectie tentoongesteld in het Portaal van Vlaanderen in Terneuzen. De basisscholen zijn maandag weer begonnen, zo ook in Leeuwendorp, waar onder toeziend oog van schooldirecteur Giel de Trooijen van de Leeuwerik de eerste leerlingen weer het schoolplein opkwamen. En nog steeds volgens de regels zoals die in juni zijn afgesproken.
Dus dat betekent dat we eigenlijk ouders, die mogen nog niet binnen de school komen. Wel na schooltijd, tenminste in kleinere hoeveelheden zal ik maar zeggen. Ouders blijven dus nog buiten het hek en de kinderen gaan dus vanaf het hek met de leerkracht mee naar binnen. Voor het eerst, ja klopt. Dus... Vind je het spannend? Vind je het spannend? Een beetje wel inderdaad, zoals er een beetje buikpijn van. Maar... En jij? Oh, je had er ook nog niet zoveel zin in. Het was vroeg ook, vanochtend ineens. Hoe vindt u het dat ze weer naar school gaan? Lekker. Om eerlijk te zijn. Ja, nee, dat hè, toch? Maar we maken er maar een feestje van, toch? Veel plezier. Dankjewel. Zo startte voor sommigen een nieuw schooljaar met frisse tegenzin. Een 69-jarige man uit Duitsland is dinsdag overleden tijdens het surfen. En dat gebeurde op het Grevelingenmeer in de buurt van Brouwershaven. De politie liet weten dat de man een natuurlijke dood is gestorven. De KNRM vond na een melding eerst een surfplank in het water en later ook het slachtoffer zelf. Na de basisscholen op maandag gingen dinsdag veel middelbare scholen weer van start. Voornamelijk met kennismaking, nog geen lessen dus. Op het Lodewijk College in Terneuzen betekende dat iedereen op de locatie Zeldenrustlaan voor het eerst een mondkapje op moest. Op deze locatie is het dragen van een mondkapje verplicht. Niet in de les, maar wel op de gangen. Ook al waren er leerlingen die het mondkapje vandaag vergeten waren, de schoolleiding is toch tevreden over de eerste dag. We zijn eigenlijk tevreden hoe het is gegaan, dat het grootste deel van de jongeren ook het mondkapje bij zich had en dat gewoon actief buiten heeft opgezet en naar binnen is gekomen. Wij maken daaruit op dat het geaccepteerd is en dat men het begrijpt. Het is wel raar, maar ik begrijp het wel. Als je geen mondkapje op doet, dan kan het meer verspreiden. Onze school is verdeeld tussen 2 gebouwen en op de andere school is een eenrichtingsverkeer. En hoeven ze geen maskers op te houden. Het is best wel te doen, want ik ga meestal ook wel met openbaar vervoer, dus dan moet het ook. Geen grote producties met spectaculaire uitzichten op bijzondere locaties. Dit jaar is er een alternatief Zeeland Nazomerfestival dat dinsdag is begonnen en dat Zeeuwser is dan ooit. Zoals de voorstelling Kust met Maaike Boerdam en Peter Slager. Er zijn van die momenten dat je wereld zo verschuift. Maar het is rustig op de reis ter denken dat ik nog even blijf. Zeeland is een plek, maar is ook een persoon in ons verhaal. Heeft zijn voor- en zijn nadelen. En dan de nadelen van Zeeland komen absoluut ook wel aan bod. Maar worden ook uitgelegd hoezo ze voor mijn personage in ieder geval soms nadelig zijn. Hier kom ik vandaan uit het Stuggenvlas. Hier staan nog mijn schoenen en hier hangt mijn jas. Met Bluff, toen wij bekend werden, gingen we al heel gauw de provincie uit. En in die tijd probeerden we ons ook een beetje aan dat Zeeuwse imago te ontworstelen. Vreed mooi. Tegelijkertijd, met het ouder worden en het langer bestaan van die band, zijn we daar eigenlijk ook weer een beetje naar teruggekeerd. En schamen we ons niet voor onze wortels die toch echt hier liggen. Oorspronkelijk zouden Westkapelle, Noord-Beveland en Sluis de locaties zijn voor de 3 grote voorstellingen. Nou, dat liep natuurlijk anders door corona. Maar ze hebben wel aardige creatieve alternatieven bedacht. Bijvoorbeeld in Sluis, daar zou Grenspaal 369 zou daar spelen met in de hoofdrol Maaike Boerdam. Nou, die is verzet dan volgend jaar, maar Maaike Boerdam, die we net zagen, zit ook nog in een andere voorstelling, in een soort hoorspel hier in de binnenstad in Middelburg, als een voorproefje op die voorstelling van volgend jaar. We moeten natuurlijk met die coronaregeling rekening houden. En toen dacht ik van, hoe kunnen we dat nou het beste doen? Door mensen individueel, maar ook gezamenlijk, in hun eigen bubbel, toch een theaterbeleving mee te geven. Die regen geeft op de aarde en water zendt op de straten. En toen hebben we gevraagd aan de schrijver, zou jij het verhaal voor de voorstelling willen schrijven? En hebben we aan onze vormgevers gevraagd om een aantal etalages, ramen, vensters aan te kleden die bij deze scènes horen. Schiet op Petra, het gaat opvallen. Je bent hier voor de brunnen en niet voor die vreemden. Dus dan wandel je zo meteen door Middelburg heen. Ja, want dit is geen Zeeuw. En dan kun je dus het verhaal meekrijgen aan de hand van al die etalages waar je langskomt. Dan scan je met je telefoon een QR-code en dan hoor je dus het verhaal.
Amen. Een brand heeft een landbouwschuur met aardappelen in de as gelegd aan de Drieweg tussen Terneuzen en Zaamslag. De brandweer kon voorkomen dat het vuur oversloeg naar de woning ernaast, maar de schuur zelf en alles wat erin stond, naast aardappelen zijn het ook landbouwmachines, dat is verwoest. De rook van de brand was in de wijde omtrek te zien. Vooral Walcheren en Schouwen-Duiveland moesten het ontgelden woensdag tijdens zomerstorm Francis. En dan vooral door omgewaaide bomen en afgebroken takken. Hier in Vlissingen belanden zelfs bomen in de gracht. En op terrassen was het hier en daar ook een ravage door omvergeblazen parasols, plantjes, stoelen en banken. Geen zware ongelukken in Zeeland gelukkig, wel overlast. De wind was zo hard dat het huisje een beetje stond te schudden. En mijn bed dus ook. En de wind loeide eromheen. Het was wel een onrustige nacht. Ik was wel wakker toen er van de buren wat meubilair begon te vliegen. En dan hoor je allemaal gebonk tussen die huisjes. En denk ik, oh, wat vliegt hier nou weer? Het is hier fantastisch. Ik hou van de zee en ik vind het leuk om naar al die golven te bekijken. Hoe hoger, hoe liever. En ja, ik vind het hier echt heel leuk. De voortvluchtige TBS'er Henk E. is woensdagmiddag opgepakt op Texel. Dinsdagavond werd nog aandacht aan de zaak besteed in het tv-programma Opsporing Verzocht. De 61-jarige E. heeft een forse gevangenisstraf uitgezeten wegens geweldsdelicten, gewapende overvallen en inbraken. Meerdere daarvan in Zeeland. Zijn TBS-traject liep nog, maar in juli keerde hij niet terug van verlof. Daarna werd hij betrapt bij een woninginbraak in de gemeente Veren, maar hij wist toen te ontsnappen. Afgelopen tijd werd hij gezien in een supermarkt in Rilland en een slijterij in Renesse. De kustmarathon is afgeblazen vanwege de coronacrisis. Toch kunnen hardlopers eind dit jaar alsnog een marathon lopen langs de Zeeuwse kust. Als alle vergunningen er komen, 14 november, dan wordt eenmalig de Marathon Vlissingen georganiseerd. Van Neeltje Jans naar Vlissingen en dus deels over het parcours van de kustmarathon. De organisatie zegt goed gekeken te hebben naar de veiligheid van deelnemers en toeschouwers. Zo zijn start en finish op een groot terrein, net als andere tussenstops. Bij een schietpartij woensdagavond in Middelburg is een 21-jarige vrouw ernstig gewond geraakt. Haar 26-jarige vriend zou degene zijn geweest die haar heeft neergeschoten. Toen agenten bij de woning in de Burggang midden in het centrum van Middelburg aankwamen, konden ze de verdachte buiten direct aanhouden. Binnen vonden ze de gewonde vrouw. De brandweer was nodig om haar uit de woning te halen. Ze is met een traumahelikopter naar het ziekenhuis gebracht. De technische recherche heeft onderzoek gedaan in de woning en ook het huis van de verdachte in Domburg is doorzocht. De politie heeft foto's naar buiten gebracht van de mogelijke verdachte van de steekpartij bij een juwelier in Middelburg. Bij de steekpartij vorige week raakten 2 mannen gewond, 37 en 63 jaar oud. Het zijn medewerkers van de juwelierszaak. De man begon ineens op ze in te hakken, vertelt de eigenaar op Facebook. En ook schrijft hij dat de 2 waarschijnlijk geen blijvend letsel overhouden aan de steekpartij. Grote delen van de provincie hadden gisteren te maken met uitval van internet, interactieve televisie en de vaste telefoonlijn. Delta was slachtoffer van een zogenoemde DDoS-aanval in een grootte die de netwerkprovider nog nooit had meegemaakt. En daardoor konden veel Zeeuwen een groot deel van de dag niet of slecht werken met de computer of naar televisie kijken. Maar ook bijvoorbeeld in sommige parkeergarages kon er niet betaald worden met de PIN, wat natuurlijk een hoop gedoe oplevert. Klanten hadden aan het einde van de middag voor het grootste deel weer internet, maar het netwerk was op dat moment nog steeds niet overal stabiel. Na jaren van stevige bezuinigingen klimt het failliete Vlissingen uit het financiële dal. De stad kan eindelijk weer investeren en dat is op een enkele plek al te merken. Voor het eerst rijden er weer graafmachines rond en vele andere plaatsen zullen volgen. De stad gaat op de schop. De schuldenlast is bedwongen, investeren kan eindelijk weer. In broodnodige nieuwe riolering bijvoorbeeld. Ik vind het geweldig en eerlijk gezegd, ik geniet hiervan. Dat we ook gewoon dit soort zaken weer kunnen oppakken. Want het is wel de basis natuurlijk van je stad. Gewoon om te zorgen dat rioleringen, straten, lantaarnpalen in orde zijn.
En gelukkig dat we die stap inmiddels weer met elkaar kunnen zetten. 10 miljoen euro is uitgetrokken om wijk voor wijk het achterstallig onderhoud aan te pakken. De armlastige stad heeft daarvoor de belastingen moeten verhogen en krijgt als artikel 12 gemeente geld uit Den Haag. Ja, kijk, die mensen zitten wel even in de rommel, maar daar kunnen ze ook weer heel lang tegen natuurlijk, hè? Het lijkt me ook wel leuker als je stadsbestuurder bent om weer te kunnen gaan bouwen in plaats van alleen maar bezuinigen, bezuinigen, bezuinigen. Ja, ik ben het met je eens. Tegelijkertijd, ja, ik geloof niet dat ik een echte politicus ben, maar ik hoor wel van politici altijd zeggen, ja, er is geen politicus gekozen op basis van het feit dat hij nieuwe rioleringen heeft aangelegd in de stad. Maar het is wel essentieel en ik vind het geweldig dat we dat met elkaar weer kunnen gaan doen. Hierbovenop komen nog eens tientallen miljoenen euro's extra uit Den Haag ter compensatie van het afblazen van de marinierskazerne. Lang gekoesterde wensen gaan nu ook in vervulling, zoals het opknappen van het Stationsplein. Nou, dat is echt wel nodig, want ja, ik zit daar wel eens op een bankje en dan zie ik mensen die Vlissingen niet kennen, ofwel met de trein ofwel met de boot deze kant op komen. En die echt met de blik van, waar ben ik beland? Uiteindelijk komt het allemaal goed hoor, maar het eerste wat ze zien dan is de bus naar Middelburg. Ja, dat moeten we natuurlijk niet hebben, hè? Het stationsgebied moet een belangrijk vervoersknooppunt worden en bovenal veel aantrekkelijker voor alle reizigers. En zeker ook de fietsen die hier in ruime mate geparkeerd staan, wat we natuurlijk heel positief vinden. Veelal van studenten of mensen die werken in de stad. Ja, als je dat zo ziet, dan zou je denken, ja, Vlissingen doet er alles aan om te ontmoedigen dat mensen daar de fiets parkeren. Terwijl we er juist blij mee zijn. De graafmachines rijden straks ook hier op het Stationsplein. En zo gaat de stad op meerdere plaatsen op de schop. Ook de hele stad ziet er over 5 jaar echt anders uit. Kan je concluderen dat Vlissingen nu definitief uit dat financiële zwarte gat is geklommen? Nou, dat vind ik erg voorbarig om te zeggen, dat is definitief. We gaan echt de goede kant op. Kijk, op het moment dat we in een economische crisis terechtkomen, gaat ook Vlissingen daar de effecten natuurlijk van voelen. Dus dat is het voorbehoud wat ik maak. Maar onder normale omstandigheden is het lek echt boven. Daar ben ik van overtuigd. De vuurtoren van Burghaamstede krijgt een andere kleur. De kenmerkende felle rode kleur die er altijd op zat, wordt vervangen door een donkerder kleurrood. Dat is de uitkomst van een kleurenonderzoek door de Rijksdienst voor het Cultureel Erfgoed. De huidige verf is eraf gehaald omdat het kankerverwekkende chroom 6 erin zat. Aangezien de vuurtoren een rijksmonument is, was een kleuronderzoek verplicht. En volgens de Rijksdienst voor het Cultureel Erfgoed komt de vuurtoren met de donkerrode kleur weer terug in de oorspronkelijke staat van vlak voor de Tweede Wereldoorlog. Eind van het jaar is de renovatie klaar en zal de nieuwe kleur te zien zijn. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Zeeland de Week. Geniet nog even van uw zaterdagavond en heel graag tot morgen.